Ik ben Johan Sablin, ik ben ploegbaas bij Agentschap voor Natuur en Bos in de regio Meerdaal. We staan hier bij de biomassaketel, de ingang van de machine. Dat is eigenlijk gewoon een buffer waar de snippers liggen te wachten om naar de machine getransporteerd te worden. Dus hier hebben we die bunker dat we net gezien hebben. Vandaar vertrekken met de vijzel naar een tweede bufferzone. Vandaar gaat het naar de verbrandingskamer. De assen zak naar beneden, gaat verder naar de asbak. En hier hebben we dan nog de zone waar de warmte uitgewisseld wordt naar het water. Dit is de asbak. Hierin kan de volledige inhoud van een vrachtwagen na de verbranding. Het is belangrijk dat die snippers gekalibreerd worden, want de grote stukken die blokkeren de machine. Jaarlijks verbruiken wij tussen de 60 en de 100 kubiek meter van die snippers. Dat is ongeveer de helft van deze hoop. Veel hangt af van de kwaliteit van de snippers, de vochtigheidsgraad, de houtsoort en dergelijke meer. Al onze snippers komen uit onze eigen tuin, het Meerdaalwoud. Het zijn allemaal stammen die anders in het bos zouden blijven liggen. We hebben hier vier gebouwkes, de burele, de vergaderruimte, het reftertje voor de arbeiders en de grote loods. Dat wordt allemaal verwarmd met een biomassaketel, als ook nog het warm water. Het grote voordeel van onze bio-installatie is dat we nu deze ketel kunnen achterwege laten, als ook het vullen ervan. Dat bespaart ons 9400 liter mazout per jaar. Plus daarbij zijn we nog volledig CO2-neutraal bezig.